63 kinderen van de Kessenigse basisscholen waren hier vanmiddag te gast bij ons project Muzikale Bijneltjes. Ze volgden een percussieworkshop, genoten van een goochelshow en maakten kennis met de instrumenten van het fanfareorkest. Dames en heren, geniet allereerst van onze jongste groep Muzikale Bijneltjes. Goed, we zijn hier deze avond samen voor de slothappening van de fanfare play-in. Dit jaar een 100-koppigtal orkest, dus met in de 100 muzikanten. Het is georganiseerd door de fanfare van Kessenich zelf en die worden daar eigenlijk bijgestaan door Vlamo. Ik vind het zelf heel belangrijk dat een fanfare ook extra steun krijgt, gewoon om zo van deze mooie projecten op te zetten. Dus ook, je gaat heel duidelijk zien dat het een soort themaconcert is. Ons thema is dit jaar Angels and Demons. Voor de rest, er wordt keihard gewerkt. Het is uiteraard heel moeilijk om op zo korte tijd vrij hoog niveau van stukken in te studeren. Er zitten er uiteraard ook een paar lichtere werken bij, maar toch grotendeels een hele uitdaging voor alle muzikanten. En eigenlijk vrij interessant omdat ook hier mensen naartoe komen die bijvoorbeeld in een kleinere vereniging spelen en die eigenlijk nooit de kans krijgen om dergelijk repertoire te instuderen en zeker niet op een concert te brengen. Dus voor hun is dit echt wel een super aangelegenheid en het wordt echt een ongelooflijk concert.